als wij het dus alleen maar yield kosten en argewage en gedoog, ja, dan zeggen wij van ja, waarom zullen we daar nou maar teruggaan? Deze brief had het college van West-Friesland recentelijk naar boorgemeente Dantumadil stuurd. Centrale vraag is hoe het verder moet. Als de afspraken tussen de gemeenten nu 2,5 jaar officieel aanrennen. Dantumadil is nog heel iets zelfstandig en had een eigen bestuur, maar maakt het wel gebruik van de ambtenaren van wat eerst. Al die ambtelijke diensten verliezen wij aan Dantumadil en dat het eigenlijk alleen maar een paar wethouders en een burgemeester. Nou, die gearworking, die dienstverlening die wij doen, die moet eerst evalueerd worden en voor 1 januari 2024 moet er een besluit genomen worden, gaan we daar maar terug of gaan we daar net maar terug. Het oorspronkelijke idee wie je dat Dantumadil meeging zo in de nieuwe fusiegemeente. In 2016 was toch de gemeente die in Damwoudt oors besletten. Ter spiet van een soort meesken, waaronder oud-burgemeester Hajo Apotheker. We hadden 1 ambtelijke organisatie, eigenlijk voor 4 oude gemeenten. En 3 daarvan die werden 1. En die ene die deed niet mee met dat afgesproken huwelijk. Nou, en dat was natuurlijk vanaf toch wel begin duidelijk merkbaar. En dus ook inefficiënt. Het is eigenlijk te gek voor woorden dat je 2 jaarrekeningen, 2 begrotingen, alles moet je keer 2 doen. Met diezelfde mensen. Dus je kan daar makkelijk 10-20% efficiënter werken. De gemeente Dantumadil had de brief deze week bepraat in het college. Als het om West-Friesland leidt, wordt Dantumadil bestuurlijk weer in deelt. Die vakker is ook uitsprutsen in de brief. Het college van Dantumadil wil daar nog niet toe kwijt. Het is op dit moment zo dat iedere buurgemeente wel iets vinden mij van uw bestuurlijke zelfstandigheid. Maar dat is een politieke keuze, een democratische keuze die het onze rie is. Dus eigenlijk vind ik het net zo relevant wat andere gemeentes daarvan vinden. We werken om een sterke zelfstandige positie van Dantumadil. Dat is een opdracht die we van onze rie kregen. Dat binnen volksvertegenwoordigers, daar jij volgens mij het besluit dus. En net bij andere partijen. Doch zet West-Friesland mij de brief de druk erop bij Dantumadil. In Dokkum willen ze graag dat er zo gauw als mogelijk uitsluitsel komt. En omdat de gemeente dwaande is met de nieuwe huisvestingsplan. Wij verliezen dus diensten aan Dantumadil. Dat betekent dat wij 24% meer ambtenaren hebben dan dat we ooit hebben zo'n voor uw gemeente. Nou ja, als Dantumadil zegt van nou alles leuk en aardig, maar wij houden ermee op. Ja, dan verdwijnt een kwart van de ambtenaren hier. Ja, dan word je net aan de voorkant al die kantoren om te al bouwen. Het verziek aan Dantumadil is om uiterlijk takomier om te gaan of ze de gearworking trots zetten willen. De binnen neffens burgemeester Kramer treien opties. Je gaat terug maar de dienstverlening tot naar het eerste aan Dantumadil. Of je zegt we stappen ermee, of je zegt van we gaan fuseren en wij zijn benieuwd hoe Dantumadil dat in ons jocht. Van we met ons rieën eerst iets vinden van wat we met onze gemeente heen moeten. Maar we de evaluatie afwachten. Maar we vooral net overhaast op zaken vooruit rennen gaan. En nogmaals, is het een keus van Dantumadil. Wat andere gemeenten daarvan vinden, dat let me als wethouder eigenlijk het allermeeste net schelen. Voor de toekomst van de regio is de neffens oud-burgemeester Apotheker eens maar één goede optie. Fuseer je. Met de 2 gemeenten bij elkaar ontstiet een stevig geheel. Gewoon zaken zouden neffens hem dan ook beter ompakt worden kunnen. Bijvoorbeeld Veenwouden met dat multifunctionele centrum. Er zijn zeer actieve mensen die een heel uitgewerkt plan hadden. Nou snap ik wel dat als je het geld niet hebt, dat zo'n gemeenteraad zegt dat moeten we dan maar niet doen. Maar het is ook zo dat je in zo'n groter geheel misschien daar toch, omdat je dan een jaar later iets anders doet, dan heb je gewoon meer budget en meer volume, geeft meer kansen. Dat is altijd zo geweest. Hoe de toekomst van de gemeenten eruit ziet is nog afwachten. In november zou de evaluatie van de gearworking klaar wezen moeten. We moeten gewoon maar goed zien van wat komt er uit die evaluatie. Dat geldt voor Dantumadil en dat geldt voor u. En dan moeten we zien van als we daar maar terug in, hoe zwaar is het voor dat het voor ons beiden werkt.